En alles jongen, dat wiek de belustering. Dat miste nooit stille genieten op de 102. En als ik dan 10 gepakt heb, werd al 20 keer. Ja, ik praat meestal altijd in Fries van de rechter. Want ja, dat is mijn taal. Dus Nederlands, ja, Nederlands, ik hoor wat Nederlands, maar net als hij is de 9.436 euro. Ik vind het maar een mooie wetgeving. Hier sta je bij de deur en je zegt, je bent ontzettend. Ik kan wel zeggen, waar het van jaren. Dus de recht is er net. Ja, in je recht, wie kan je idee. En dan zei de rechter, willen we de haan, die verstaan jou net goed. Kan je dat even op Nederland? Nou, dan denk ik het in Nederlands. Maar ja, doe maar. Zie, had ik uitspraken, dat snap ik net. Dus, en dat liet ik wel eens merken. Maar ja, je mag je niks zeggen. Als we wat volk krijgen, dan slaat we maar die hamer op de tafel. Dan was hij stil horen.